observatie passeren. Ja, op een slide. Vader, Zoon, Heilige Geest, Amen. Wat erbij, die ons op Sjaja zijt, beroemd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden in zich geraad en in de wijnkader van het gesteelde. Geef ons even ons dagelijkse studie en vergeef ons onze te laat komen, zoals we vrijheid gegeven aan onze leraar. En geef ons geen doodhaast, maar verlos de feestdagen van het gesteelde. Amen. Dag feestbeesten van de zesdes, leerkrachten, personeel en natuurlijk onze peutertjes van de vijfdes. Graag heten wij van iedereen harte welkom op onze 100-dagen-show. We hebben reeds ons religieus en bezinnend moment gehad, terwijl dat niet hoort op SGW. Maar we geven jullie aandacht voor volgende zaken. Wij zesdejaars hebben hier veel tijd en moeite in gestoken. Dus vragen wij om bij commentaar uw mond te houden. Tijdens de show is het mogelijk dat er schending is van de reputaties, er chockerende beelden kunnen zijn, enzovoort. Ter verduidelijking hierbij, de zesdes zijn hier niet verantwoordelijk voor. Aangezien de show als chockerend kan worden ervaren, vragen wij aan alle breiterkus om de zaal nu te verlaten. Blijven zitten is dus op eigen risico. Dan als laatste zijn er nog twee regels. Regel 1. Als je op het podium gevraagd wordt, dan kom je ook op het podium. Regel 2. Indien u dit niet wenst, gaat regel 1 onmiddellijk van toepassing. Wij wensen jullie een fijne voorstelling toe. En tenslotte nodigen wij jullie ook allemaal uit voor onze hoogmis morgen in de gemeentelijke feestzaal. Hallo, vandaag zijn we op het Sint-Gertrudis College in Wetteren. Wij gaan hier vandaag onderzoeken of dat bepaalde theorieën eigenlijk wel waar zijn. Inderdaad, we gaan eraan beginnen. Voor onze eerste fact zijn we op zoek naar mevrouw van Vermaken. Zij zou hier ergens op deze school moeten te vinden zijn. Op deze school wel, maar we zitten hier precies in de zwembaren. Ja, inderdaad. Misschien zit ze hier. We zullen eens kijken. Ah nee, hier is niemand. We zullen verder moeten zoeken. Inderdaad. We staan hier vandaag op de speelplaats en we zijn op zoek naar mevrouw Vermaken. Ik denk dat ze hier ergens tussen zou moeten zitten. Ja, maar blijkbaar is ze zo klein dat het moeilijk is om haar te vinden. Kom, we zullen het misschien aan iemand moeten vragen. Inderdaad. Hallo, kent u mevrouw Vermaken? Ja, ik ken haar. Ik heb biologie van haar. Wat doet zij hier allemaal op school? Ik krijg voornamelijk les van haar, maar ik heb ook gehoord dat ze toneel speelt, ja. Waarom was ze in het begin van het schooljaar niet aanwezig? Omdat ze vorig jaar bevallen was. Ja, ik denk dat dat was. Geeft ze veel les? Nee. Oké, bijzonder. Waar zouden we haar kunnen vinden? Vermaken. Ja? In het biologielokaal. Oké, dank u wel. Ja, hopelijk is ze wel aanwezig, want als zij continu zwanger is en nooit aanwezig is, ja, gaat ze dan nu wel aanwezig zijn. Ja, we zien wel. Daar is het. Hallo. Wij komen vandaag onderzoek doen hoe groot of hoe klein u bent. Ja, ik help jullie graag. Kom maar. Oké. Oké, ja, dat is duidelijk. Ja. Allee, bedankt hè. Dag. Dat is dus duidelijk. Vermaken is dus niet groter dan 1 meter. Inderdaad. Op naar het volgende. Hallo, weet jij wie deze man is? Meneer De Poorter. Meneer De Poorter? En die heeft blijkbaar altijd een doos mee. Wat denk je dat er allemaal in die doos zit? Een kerstmuts. Een volleybal. Een barbecue. Een bad eend. Een kerstboom. Dankjewel.
Ja, er is nog wat dat we hier moeten checken. Hè. Er is hier blijkbaar zo'n rare zot die de hele tijd met een doos loopt. En hij spreekt Frans. Ah, maar misschien is die doos hier? Kom, we gaan kijken. Daar is de doos! Kom, we gaan kijken. Wat zit er hier allemaal in? Een cd van K3. Bambi? Oei, nee. Dat is een knuffel. Misschien is dat zijn lievelingsdier. Oh my god. Op het weekend. Al zijn rode silo's. Kerstmuts. Nog meer zakjes. Nog meer. CD's. Oh my god. Er zijn nu toch rare mensen op SGW, hoor. Op vraag van het parket van West-Vlaanderen afdeling Brugge verspreidt de politie volgend opsporingsbericht. Herkent u deze persoon of heeft u informatie over deze feiten? Neem dan contact op met de speurders op het gratis nummer 0800 30 300 of mail naar onderstaand adres. Voor deze quiz hebben wij 4 vijfjaartjes nodig die we graag op het podium zullen zien. Deze kandidaten zijn Ilenia, Finn, Chloe en Nando.
aantal regels uitgelegd, wat de vijfjaartjes snappen. Elena die na blauwvoet een paar hersencelletjes heeft afgedronken en waarna toch een klein beetje te goed is beland. Hè? Is alles duidelijk? Zijn er nog vragen? Oké, kom. We beginnen met de eerste ronde. Welke leerkracht is de baby? Er worden dus foto's geprojecteerd en je moet zo snel mogelijk raden wie dat de leerkracht is. Je maakt gewoon een geluidje en wij zeggen wie dat we eerst hebben gehoord. 3, 2, 1, start. Het is altijd het snelste. Nee. De andere klas dan.
de andere Frans leert. Ze is al een keer teruggekomen. In de eerste ronde. Om te verslaan, ik ook een beetje.
beetje aan te sporen. Geef hem een dadelijk applaus voor alle kandidaten en de winnaar. Opdracht ga je wat meer dan een overvolgende prachtige. Mooi steen. Dat is een lardaliet. Proeft ook heel lekker als je eraan ligt. Ja, duidelijk een lardaliet. Bravo, u verklapt het antwoord. U ligt uit de wedstrijd. Luister. Dat is hier allemaal gekocht een boel. Ik ben hier weg. Welkom bij de tweede opdracht. Jullie moeten zo lang mogelijk de Macarena dansen. Het is altijd hetzelfde met Sinekoen. Als hij wilt winnen, speelt hij vals. En als hij lesgeeft, dan doet hij niet mee. De volgende opdracht is een geïnteresseerd. Wat is het eerste element in het tabel van Mendeleev? Ga naar links als je denkt dat koolstof is en rechts voor waterstof. Ja, koolstof, sowieso. Allee. Kom. Het juiste antwoord was waterstof. Maar, allee, stom spel. Ach ja, iedereen heeft wel eens een zwak momentje. Maar onthoud, OH is een sterke base. De vierde opdracht is het spelen van het spel Krokkie de Krokodil. Word je gebeten, lig je uit het spel. Lisbeth, je mag beginnen. Ach ja, kijk, ik ben beter met de voorplanting dan met de diertjes, hè. De volgende opdracht is sukken. Door snel mogelijk naar de volgende kant. 3, 2, 1, start! Ik heb al een halve uur niet meer gegeten. Dat was een lekker snoepje. Alle gekkigheid op een stokje, nu ik toch wel echt naar de McDonald's toe. Hij zal weer aan het vals spelen zijn. Hij speelt altijd vals. Voor de volgende opdracht ga je een papieren vliegtuig gooien. Wie het minst ver gooit, wordt geëlimineerd. Allee, dat is allemaal de schuld van de zwaartekracht en de massa van dat voorwerp. Dat kan ik niet aan doen. De zesde opdracht is een taalopdracht. Vervoeg het werkwoord vinden. Ik vind Mandy.
Jij wint met DT. Hij, zij vindt met een S. Dat kan echt niet, dat kan echt niet als leerkracht Nederlands. Volg mij allemaal op Spotify, Jim K. en Apple Music. Volgende opdracht is Green Street Movement. Wat is La vie est une fleur dont l'amour est le miel. De mooiste plek die ik ken is een plek samen met God. Maar enfin, ik snap dat niet. Mijn lettre d'amour was toch zo mooi en in Frans, Frans is zo'n mooie taal. Alleen jammer dat die jury geen Frans kan, hè. Ben ik nu gewonnen? Ja, jongens, ik ben terug, ik ben er klaar voor. Dan meende jij niet. De volgende en laatste opdracht is, blijf zo lang mogelijk op één been staan. Amen, dat is jullie feest. Kutschot. Deze overwinning is te danken aan mijn beschermengel. Dank u, God. Dank u wel. Hoe is het eigenlijk met de prijs van de aandelen van doorapparaten? Niet goed, jong. We zijn aan het kaden. Ah, dan gaan we daar een keer iets aan veranderen, zeg. Hoe leuk, joh. Maar dat is wel goed voor de prijs van de aandelen van doorapparaten, hè. We zullen dan een keer beslissen of we vandaag binnen of buiten eten, hè. Dan vandaag wel, we kunnen dat buiten eten. Ja, het is al tijd voor mijn koffiepauze. Ja, het is dan weer zover. We zullen nog een keer toezicht gaan doen. Nu is het al tijd voor een beetje ontspanning en pauze. Ja, het zit er dan op voor vandaag. Salutjes allemaal, tot morgen, hè. Jij nu aan? Is er hier één iemand dat dat schoon vindt? Was het uitverkoop in de kringloopwinkel misschien? Ja, dat is toch mode? Allee, zo schoon, jongen. Ja, in de jaren stilletjes misschien. Maar nu toch niet meer? Ik laat mijn kinderen dat ook aan, hun zeel. Maar blieft, dat is pure kindermishandeling, hè? Je gaat mij toch niet vertellen dat je hele kleerkast er zo uitziet? Wel, ik vind dat schoon, zo'n trainingspakken en trainingsboek.
Een trainingsbroek? Dat kan niet, hè. Dat is bijna even erg als die zweetlucht van die vijf is als die er net gesport hebben. Oeh, waar is toch niet? Jawel. Maar Koen, geen zorgen. Ik ga je een keer helemaal restylen. Iedereen gaat naar je opkijken. Kom maar. Mag ik jullie voorstellen? De nieuwe Koen. Grootste tiran 2023. De tiran is voor de grootste ijdeltuit en daar is het resultaat vrij duidelijk. Sophie.
de grootste ijdelheid uit. Dank u wel, kwijt hoesten. Alhoewel mijn hakken niet zo hoog zijn vandaag. Dank u wel, dank u wel. Kennen jullie Johan Schudding? Ja. Kennen jullie Johan Schudding? Ja, ja, die stalkt met mij al zijn mails. En weten jullie wie dat hij is? Nee. Ah, nee! Valt hij ook altijd zo lastig met mails? Nee. Ja, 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 ja. Wat vinden jullie ervan dat hij zo jullie privacy schendt? Ja, niet tof, hè. Ja. Moet een keer mijn rust laten. Wat is het nut van zijn mails eigenlijk? Niets. Waar kennen jullie hem? Johan Schudding is mijn homie. Oké, oké. De stalker kan wel zijn bij al zijn mails via het internet. Maar het echt zien we nooit. Je weet hoe wat hij is en wat hij allemaal wel doet. Dan nog het ergste van al, 2 keer per jaar stuurt hij daar fucking examenrooster door. Hoewel ik ook niet genoeg stress krijg van al zijn mails. Zo kan dat echt niet verder. Abonneer 1 keer op SGW best bij ons. Je stuurt ons mails over spaghetti avonden, PMT's en samen met skiën. Ik wou dat niet, maar elk jaar stuurde hij opnieuw. Kom mee naar onze spaghetti avonden, groetjes, Johan. Ja, ik ga elk jaar naar onze spaghetti avonden en skiën is echt super tof. In het begin was dat allemaal wel leuk, maar nu na zoveel jaar, ik zit vol van die spaghetti en al die aangekochte mails, ze komen in mijn ogen uit. Waar is hij? Wie heb je nodig? Johan Schudding. Hij zit in de container boven de prijskant. Ja, oké. Daar ben ik.
Het is wereldschokkend nieuws, maar niet dramatisch. Want het zou gaan om de rechtvaardige rechters van het Lam Gods. We gaan over naar de journalist ter plaatse. Anne Ridder. Is die nog meer afwezig? Wij houden jullie op de hoogte.
Hallo. Voilà. Dag, lieve vijftjes. We hebben al op vijfjes gezien hoe goed jullie kunnen dansen. Aha. Dus ik denk dat het een keer het moment is voor sommigen om naar voren te komen en eens hun beste dansmoves hier voor iedereen op het podium te komen tonen. Ik zie al redelijk veel schrik in de meeste in de rug. Maar het zijn er maar zeven. Matthijs gaat ze voorlezen. Hè. Ja, de kindjes die een keer naar voren mogen komen zijn Seppe van Esbroek, Bas van Welle, Nando van Wassenhoven, Thomas Bekkers, Céline Chabou en Tim de Duik. En uiteraard, omdat Senne en Tim eigenlijk wel ja, de grootste losers zijn, gaan we die nog iets extra aandoen. Geen paniek, het zijn redelijk bekende dansjes normaal, dus het zal allemaal kunnen. Draait u maar een beetje naar het publiek en dat iedereen u goed kan zien. Een beetje zo. En enthousiasme, handjes uit de zakken, een beetje zo. Thank you.
Ja, eigenlijk niet zoveel. Dat weet ik eigenlijk niet. Wacht, ik ben aan het denken. Pas. Schrukken. Oké. Nog andere opties? De arm trainen. Ah. Lekker. Lekker. Naar de gym gaan. Voetbal. Dansen. Ja. Bij Metemo? Ja. Ja, sommigen wel, anderen niet. Helaas. Niemand eigenlijk. Ja. Oké. Meneer Noord. Ja, meneer Noord. Oké. Oei, ik word slecht. Dan zijn we weer sneller weg, hè? Ja. Oké. Dat was het, dank u wel. Handelswetenschappen, chemie of misschien wel een lerarenopleiding. Sophie, kies je een groene pil en ga je voor een gewone job zoals iedereen of kies je de rode pil en ga je voor een fantastische reis door het onderwijs? Kom, ga je mee. Ik zal je tonen wat een uur is in het onderwijs
Allee, in realiteit is het maar 50 minuten. Kom. We zijn hier nu in een klas vol met eerstejaartjes. En wat moet je doen? Ik heb nog niet eens een opleiding gehad. Maar dat is niet erg. Meer krachten hebben dan die gehad. Kom maar mee. Kom, volg mooi je gevoel. Oké, pak je maar jullie boek op pagina 100 en maak oefening 88. Was dan maar een les nu. Geef mij maar wat meer uitdaging hoor. Oké, kom maar mee. Het vijfde middelbaar economie moderne talen. Zittenblijvers, conclusie. Het zijn allemaal klootzakjes. Ja, dat is toch niet voor mij, denk ik. Dit is de LO-leerkracht. Hij is de wijste van ons allemaal. Hij moet uiteindelijk niets voorbereiden of verbeteren. Alleen de jogging strijken. Amai, zo makkelijk. Ja, ik weet het. Wat staat er in het woord leerkracht? Kracht, gebruik die kracht tegen de gastjes. En Annelies strijkt mijn broek. Kom eens in de was. Dat is goed nieuws. Je hebt meerdere breuken. Je hebt 4 maanden betaald verlof. 4 maanden? Verlies ik dan niet mijn job? Maar nee, je bent leerkracht. Je bent vast benoemd. Amai, zo'n goed beroep. Ik ben blij dat je voor de rode pil hebt gekozen. Dat versta ik. Maar je moet wel weten dat je nog veel moet verbeteren. Het gaat hier inderdaad tussen onze vijfde kus of de leerkrachten. We gaan dus een paar spelletjes spelen en wat de meeste is verloren, dat zijn dus de Dutskus. We hebben daarvoor 2 duo's nodig. Het duo van de leerkrachten bestaat uit meneer De Wilde en mevrouw Wezee. Applaus! We gaan dus beginnen aan het eerste spelletje. Dit is eigenlijk de bedoeling dat er een liedje wordt afgespeeld. Dat wordt dan stopgezet en dan moeten zij om de beurt verder daarop zingen. We gaan beginnen met meneer De Wilde. Oh,
Thank you.
laatste spelletje. Omdat we weten dat mevrouw Van Malgem zot is van de liefdesbrief, mogen jullie op jullie gsm een liefdesbrief opzoeken, gaan we naar voren laten komen en we zijn dan kiezen wie dat het beste heeft gedaan. Dus begin maar te zoeken. Door een groepje in eentje. Mevrouw Van Malgem mag naar voren komen. Mevrouw Van Malgem wordt gevraagd.
I'm sexy and I know it. When you worry, make it double, don't worry. Be happy, don't worry, be happy. Hey Marco, hi, prima. Ja, we hebben nog twee acts. Straks gaan er nog een paar leerkrachten een liedje zingen. Maar daarvoor hebben we iemand speciaal in de jury. Maar die heeft een beetje vertraging. Dus nog even wachten. Daarom dat ik nu al wil vragen of dat straks iedereen, ik ga een beetje de leerkracht uit, hè, zijn stoel wilt meepakken naar de kapel als die allemaal is afgelopen. En ja, die staan hier. Wat? Ah ja, vijf. Vijf dus. Kom je naar onze vijf. Kom een beetje dansen bij ons. Seppe, hij mocht ook komen. Voilà, Nieke gaat al uitleggen naar jullie de rest. Ja, oké. Okay. Het heeft een beetje vertraging. Maar we gaan beginnen met de leerkrachten. Ja, even Marie gaat het nemen. Ja. Ik ga vragen om meneer De Pape naar voren te komen, mevrouw Van Maldegem, de Koen De Wilde en meneer De Poorter, alsjeblieft. Intermeis voor tracteren. Oké, zij gaan dus een liedje gewoon zingen. En wij hebben daarvoor een speciale jury uitgenodigd die ze niet te weten gaan komen. Daarnaast willen we dan ook nog. Hallo, hallo, dag mevrouw. Wat gaat u voor ons zingen? Mijn lijflied, als het ware. Een liedje dat de meeste leerlingen uit de zesde kennen. Dat we al eens durven zingen als we nog 2 minuten overblijven. En dat van pas komt in Parijs, namelijk. Maar we zouden het toch graag hebben uit. Het is voor ons zingend. Meneer De Pape, wat gaat u voor ons zingen vandaag? Maak ik toch een plan? Ik heb ook iets gekozen wat ze kennen. Van toen ik in de vierde nog MO heb gegeven aan sommige mensen. Goed gedaan!
Oké, meneer, wat gaat u voor ons brengen? Wel, aangezien jullie allemaal zo vertrouwd zijn met het Frans en al collega's een Franse chanson brachten, dacht ik, ik ga er ook eentje brengen van Adamo. Dat is een Belgisch-Italiaanse artiest. En, Ik wist niet dat u zangtalent had, meneer. Ik was daar net al verschoten om zangtalent. Ik ben benieuwd. Hij gaat u voor ons brengen, meneer Boerter. Ik ben reserve. Iemand anders kan ik kan niet zingen, dus ik ga lijken de Chaspelle-Bouche van MC Soldaat doen. Ja, die!
Ik vind dat ze wel een extra puntje krijgt voor de dansmoves. U mag ook antwoorden. Wat vond u ervan? Alles is een extra puntje voor de moed en opoffering om a cappella te zingen. En als enige vrouw ook in het panel een beetje correct. De Wilde.
En ik heb natuurlijk een kleintje vast. Van, ja, dat ook. Het was Frans. Kan u Frans spreken, niet? Nee, maar heeft er nog een beetje Franse leerkrachten. Oké, ik wens u veel succes. Ik ben al in conditie, ik
de petición de eliminar de un proyecto que comenzó social y proponer la alternativa del distrito de Bogotá, obsido un proceso de problema de tiempos de aplicar el trastorno. Lo que está viendo de otra decisión es un trastorno me exige con el que la luz la pincha, o se le creó un push, la verdad, pero que ya está de push. Echt, hè, kom. Een beetje zin.
Zeg het alsjeblieft mee wat ik daar ga zeggen. Thank you.
zo ver de montage.